Journalistiek is in het worden een zwiervak. Je hebt werkelijk niet en meer tijd voor. We schreeuwen op dat de ene emmen op een oren emmen labert en dan is er blijkbaar geen tijd meer om zoks te controleren. Let staan dat je tijd hebt om de in de groen trapen persoon of gewoon andere belutste mensen te vragen om commentaar te gaan. Of zou het wijzen dat dit soort telegraafjournalistiek ik basis in andere media. We wisten al dat het oerwaait weer naar de Leeuwarden kranten. Maarten Goudswaard van JA21 die pruttelen in de kranten van vreed wat op milering van een verkiezingsdebat om. Dat mij. De Leeuwarder vreeg mij likwijls neer. Verbindt mij enkel aan Omroep Friesland. En daar werk ik al dik zo'n jaar niet meer. Maar die Leeuwarder krantenredacteuren die krijgen van skellerij op de omroep een print-inkert orgasme. Oh, dat is mooi woord. Wat ik wil graag zeggen willen hier is dat de politiek dit al jaar over haarzelfde tankje had. Je bent het al jaar wel eens net bij elkaar eens, maar het is al jaar zo hut worden dat ze het net meer in eigen geledingen uitvechten kennen. Nee, er wordt dadelijk een orenpartij, een nieuwe partij oprichten. Friese verkiezingsdebatten moeten dus nou mij zontje partijen dienen worden. En dat nou net elk in zo'n verkiezingsdebat oeral zien of haar nuance of verbindt, dan zou het naar kennen. Maar nee, ik, alle jaar. Profileren heet dat. Als zontje mensen een antwoord formuleren en je squadden de microfoon net verharden wij, dan antwoorden ze elk een dikke minuut over elke vraag. In je vraag is dus maar 20 minuten. Want je moet soms een diezelig standpunt nog wel eens wat helder krijgen. Dus 3 vraagjes in de oren. En wat weet je hem dan als taskouwer? Precies, helemaal niet. Maar de politiek wil het zo ha. En de organisaties die je vragen om nog eens een debat te doen, die ken ik net oors. Dus dit soort debatten die ben net meer als wat brabbelje en babbelje over het eigen programma. Doch de journalistiek nou het zelfs beter? Nou, Omroep Friesland zal in 4 dagen de zontje listloekers in een jelloerke wat zullen corona jeusje zitten litten. En toen zoekt de Leeuwarden krant ik nog bij jullie. Maar ja, daar heb ik geen tijd meer voor.